Zoals bij veel natuurgebieden gebeurde, is ook het Bezelsbroek jarenlang gebruikt voor de landbouw. Hierdoor verdween op veel plekken het natuurlijke karakter van deze natte natuurparel. Inzet is nu om dat in oude glorie te herstellen. Goedemorgen Daan. Goedemorgen Robert. Ik krijg hier een rondleiding in het Bezelsbroek. Allereerst, wat voor soort gebied is het en hoe groot is het? Het Bezelsbroek, ja, ik zie dat je laarzen aan hebt, dat is hartstikke goed. Ja, ik hoorde namelijk broek, hè? Het is altijd nattigheid, hè? Broek, het Duitse moeras, hè? Dat is een kletsnat gebied eigenlijk altijd geweest. En het Bezelsbroek is ongeveer 80 hectare groot, zo'n 150, 160 voetbalvelden. Ja. Je kunt er mooi omheen wandelen. Je kunt er eigenlijk niet echt in, omdat het eigenlijk zo nat is. Ja. Het is een oude Maasmeander. Dus vroeger, pak een beet, 10.000 tot ongeveer 1 miljoen jaar geleden stroomde hier de Maas. De Maas heeft onze provincie Limburg gevormd, en zo ook in dit gebied. Dus, en vandaar dat het zo nat is. Dus eigenlijk altijd een heel erg laag gelegen gebied is geweest. Ja, ik heb de laarzen bij me, dus ik ben wel wat gewend. Ik kan ergens tegen. Zullen we dan even gaan kijken waar het wat natter is? We gaan even die kant op. Ja, okay. Prima. Leuk. Nou ja, ik zie dat de laarzen inderdaad geen overbodige luxe zijn hier, hè? Klopt, het is hier kletsnat inmiddels. Dat was tot een week of 10 weken geleden was dat nog niet zo. Wat hier eigenlijk is gebeurd is, we hebben de Huilbeek hier gedempt. En die Huilbeek die is hier gegraven rondom de eeuwwisseling van de 19e en de 20e eeuw. Toen zijn de gronden hier in cultuur genomen om hier landbouw te kunnen bedrijven. Okay. Dus eigenlijk was het hier tot een jaar geleden kon je hier nog prima lopen, maar inmiddels is het hier weer kletsnat, eigenlijk zoals het hier vroeger ook was. Oké, nou kom. Ik heb de laarzen niet voor niks aangetrokken, we gaan die kant uit. We lopen die kant op. Dus in feite staan we nu, of lopen we nu in of op de Huilbeek? In of op de Huilbeek, ja. In de voormalige Huilbeek, ja. Inderdaad. Ja. Dus hier stroomde vroeger die beek, die is hier gegraven. Hè. Dus het water werd hier het gebied uitgevoerd. En die Huilbeek hebben we nu gedempt. Waarom moest je het water wegsluizen dan, de Huilbeek? Om hier landbouw te kunnen bedrijven. Okay. Dat kan in deze kletsnatte omstandigheden kan dat niet. Dus je wil dat water je dan afvoeren richting de Maas. En daardoor is die Huilbeek hier op een gegeven moment gegraven. En daardoor werden die omliggende gronden die werden droger en daardoor geschikt om landbouw te kunnen bedrijven. Ja. En wij hebben die Huilbeek in samenwerking met het waterschap Limburg hebben we die nu gedempt. Hè? Dus hebben we grond ingeschoven. Ja, heel wat grond. Heel wat grond, ja inderdaad. En daardoor blijft dat water nu langer in het gebied achter. En dat willen we eigenlijk. Want als je dat op heel veel plekken in het Limburgse landschap doet, dan krijg je dus minder piekafvoer in de Maas. Omdat het water langer in het landelijk gebied gehouden wordt. Bij al deze nattigheid denk je er niet aan, maar het is ook voor de droogte. In droge zomers, als je het water snel afvoert, dan ben je dat water allemaal kwijt. En nu hou je het water juist langer in het gebied. Dus zorg ervoor dat je ten tijde van droogte de omgeving van water kan blijven voorzien. En anders zou de omgeving veel meer last hebben van die droogte. Met alleen afgraven en het vasthouden van water heb je nog geen groei van soortenrijkdom. Daar moet meer voor gebeuren. Wat allemaal, dat zien we zo meteen op een ander stuk voormalige landbouwgrond.